Het kan telefonisch, maar ze kunnen ook hier aan de deur komen. En dan kloppen ze wel op de deur en dan spring ik het bed uit. Ja. Nachts voortkleerst als er wat gebeurt. Dat is de taak van de sliepwachten bij het lichtpunt in Kollemersweg. Zoetverliezen hier wordt die functie net meer invuld door vrijwilligers, maar door professionele kräften. En dat is een belangrijke stap vooruit. Dus wij zijn groter worden, dat betekent dat we groter worden met een mooi het aantal bewoners wat we hier. We hebben hier 14, we hebben nu 34. En ik meestal maar orenzorg, soms wat intensievere zorg. En dat is de reden dat we toen zeiden van nou, dat moet goed. Ben ik de eisen die de overheid worden ongesteld. En dat betekent dat wij vervolgens gewoon zo hadden we het personeel plaatsje op aanpassen. En toen hebben we zeker in de nacht oorschakelen van vrijwilligers naar meestal maar een goede opleiding. Zo. Omdat het hier beschermd wonen is met mensen met een eventuele psychiatrische problematiek, dan kunnen ze natuurlijk wel eens een keer onrustig zijn. En ja, dan kun je natuurlijk niet in je bed blijven liggen. Dan moet je ook voor de veiligheid van andere mensen moet je in het gebouw aanwezig zijn. Er wordt op dit stuit nog een sliepwacht zocht bij het lichtpunt. Ek meesken die het liek als Wouter al met pensioen binnen, komen in aanmerking. Voor hem is het een prachtige baan en kon Matte je nachts betieten wel even omskekelen. Ja, maar dan val je daarna wel weer in slaap. Tenzij het natuurlijk een hectische omstandigheid is. Bijvoorbeeld dat iemand heel onrustig is, ja, dan slaap je natuurlijk niet meer. Maar goed, dat moet je incalculeren. En dan kun je eventueel overdag nog wel even een uurtje gaan slapen.